Minister Armand Achijbersing van Financiën en Planning zegt dat hij zich de bezorgdheid van de burgers over de solidariteitsheffing kan voorstellen. Hij wijst erop dat de samenleving geconfronteerd is geworden met de solidariteitsheffing, maar niet met het heel pakket. De progressieve vakcentrale 47 heeft in een brief aan de president haar ontevredenheid over de werkwijze met betrekking tot deze heffing bekendgemaakt. C47 vindt dat met de solidariteitsheffing de loontrekkers wederom onevenredig zwaar geraakt worden. De minister zegt dat de breedste schouders de zwaarste lasten zullen dragen. We hebben het over de sterke schouders, de brede schouders. Dus dan praten we over de hoge inkomensklasse. Maar ik wil niet vooruitlopen op meer concretere zaken die verteld gaan worden. Maar is er misschien al een idee vanaf welk bedrag dat zal moeten plaatsvinden? Ik ga me nu niet laten verwijden tot het noemen van een bedrag. Ik wil de mensen slechts geruststellen. De mensen die in de lage inkomensklasse zitten, die gaan niet geraakt worden. Hoe staat het met belasting gaan halen bij de mensen in de informele sector of de mensen die belasting ontlopen? Nou, daar zijn we ook mee bezig. Maar u weet, Keulen Aak is ook niet op één dag gebouwd. Maar die acties worden ook ondernomen. Verder zegt minister Achijbersing dat de belasting toegevoegde waarde, BTW, ingevoerd zal worden. BTW beoogde constructieve besteding van goederen en diensten te belasten. De bewindsman benadrukt dat van het COVID-noodfonds de financiële mutaties er wel zijn, maar niet de financiële administratie. Ik heb gezegd, BTW vergt een goede voorbereiding. Ik wil niet iets gaan invoeren waarvan ik niet zeker weet of het gaat slagen. Maar BTW gaat komen. Ik heb gezegd dat de centrale bank de financiële mutaties geregistreerd heeft. Dus we kunnen zien hoeveel betaald is uit het COVID-fonds. Maar dat is nog geen financiële administratie. Men moet wel goed het verschil weten te maken tussen financiële mutaties en een financiële administratie. En die administratie ontbreekt er? Dat is er niet. En dat zijn we bezig te reconstrueren. Minister Armand Achijbersing van Financiën en Planning. We spraken hem vanmorgen voor aanvang van de raadsvergadering.